Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Friesland Lease. Welkom in Burgum bij het Nederlands kampioenschap vierleppen. De laatste wedstrijd van het seizoen, de apotheose van het seizoen, mij wil zeggen. Het is prachtig mooi waar. De ideale omstandigheden voor hele vieren sprongen. In 5 klassen wordt er strijden om de kampioenschappen. Bij de Famkes, de jongens, de junioren, de vrouwen en vanzelf in de topklasse bij de heren. Werd de hoop je dat ze joert oer de 22 meter gaan. Want het Nederlands record van 22 meter 21, dat wil ze joert heel graag verbeteren. We beginnen met de voorronde. De wedstrijd leidt even stil. Er moet even wachten. Oh, daar hangt een pols voor de middelste patten. Ja. Bij de touwhuis. Maar daar had ik best een gil heeft van. Nee, sterker nog. Die gaat hier in een leiding afstand. Ja, lekker Hanneke. Prima die Famke. Kitje, Jochen en Jochen toch eens PR. Safir is het net, maar een hele crisis sprong. Dat is het zeker. En een big smile, dat mooi dan. Geconcentreerde oren. Prima insprong. Lekker gretig omheen. Ja, dit is hoeveel je hebt bedoeld. Het is nog lang net in de top. Ken dus ik nog een mooi handje verder straks. Maar die denkt bij haarzelf. Die finale, die is in de pocket. Dat moet nog blikken, maar het liekt er wel op. Ja, crisis. Keurig. Laura Maaien. Wat kerst dan nog, Famke? Wat kerst dan nog? Dit wordt dik brotten. Ja. En die komt echt in de buurt. Je hebt die baltjes. Zeker weten. En ik zit te zien. Pieter Wetstra, die stiet op een wip met 14,49. Ik deed kwalitatief. Wat een lekkere wedstrijd. 14,66 Hanneke Wester. 14,69 Inger Haastra. 14,10 Suzanne Mulder, maar die luidt er al buiten. En 14,49 dus voor Pieter Wetstra. 14,22. Ja. En dan is de Hollandse kampioen Laura Maaien dus uitschakelen. Nou. En hebben we daar heel verrassend een Frieske finale. Frieske finale. Hidden van Dam. Ja. Dus Germ Terpstra hemzelf Wolf beter en niet krijgt in deze groep. Vietje Santje nog achter zijn namen. Maar dat is nog steeds maar een zonder plakje. En daarvoor komt er even zelf net. Hidden van Dam die noteerde 16 meter en 1 centimeter. En die is daarmee ook maar zesde. Dus het mat er een stuk verder in die groep. Tenminste, had je mij er wel voor de prijs. Ja. En hij heeft een stok goed, zeg. Ja. Dit is een heel stuk beter. En dit gaat er dik over de centimeter in. Wat is dit? Gaat naar de 18 meter. Ja, ja, als je die blijdschap ik en echt PR van 18. Nou, ik ben me niet eens. Dit komt aardig in de richting. Ja, dit is onnotaal op 4 uit de eerste sprong bij de jongens. En het wordt... Ja, de Hollanders die gaan wakker tekeer. 18,66. Oh, raast. Ja, dat is een dik persoonlijk record. Dat stier op 18,18. Dus de eerste man die boven hemzelf uitstiegt, die heet Hidden van Dam. Springt voor de Polsterkon Holland en noteert 18 meter en 66. De regerend Nederlands kampioen tot op dit moment nog altijd. En dat Zilderik Bloemen, dat noorden is jou bij horen. Misschien wel jou bij 4. Dat de wedstrijd er helemaal op zit. Maar hij wil natuurlijk zelf ook heel graag mooi van die finale. Nou, hij weet het. Centimeter 54. Harmen Timmerarens. Dat moet er dan minimaal springen. Deze Roy Veles. Hij was kampioen vorig jaar met 18,50 meter. Kwam al over een jongetje toch? Maar hij moet er van werken, ja. Hij moet er echt van werken en hij redt het net op. Nee. En dan is de eerste verrassing dus ik een feit. Want we weten in elk geval dat er een nieuwe jongenskampioen komt. Want Roy Veles die wordt hier ontroond. De leidster bij de vrouwen is Sigrid Bokman met 15,20 meter. Die keurige afstand. En kan die er weg wat bij ons? Kan die dan nog wat bij ons? Ja! Sigrid Bokman kan door de 16 meter in. Jongen, dit is een buitengewoon record, denk ik. De ultieme sprong van Sigrid Bokman is dit. Wat is het leuk. Allemachtig. Hoe fier is dit moment? Ja. Wat stiert die mooi stil. Maar toch even van wat een middenpunt, maar we helpen. En nou viel ze. Ja, het gaat goed. En Sjurres de haan hoe topke en eruit. Mijn pieke sprong. Maximaal, ja. Zo. 17
maar knap van Sigrid Bokma. En wat is dit mooi voor haar. Ja, En ver in Burgum. geweldig. Maar nou op een eierskans. Goh. Nou, dus de klappe afstand, dat moet duidelijk wezen. 17:08. Tredde Jongens. vrouw uit de historie die over de centimeter komt. Ja, Goh, en Marit van der Wal. Sorry, nou eindelijk is dat NK-complex van haar aljeppen. ja. Ze is al jaren 4 en 4 uit de sterkste vrouw die we ooit hadden in Lepperij. Maar deze titel had ze nog neerhellen. Oeh, die dribbel. Ja. Nee. Dit kan ze net meer. Het is een complex ontworpen. Ja, het is echt. Spittig. Maar Marit van der Wal is uitskekelen in Burgum. Freek Kramer. Kan hij dan toch nog één keer goed presteren? En dan loopt weer wat zuinig. En dat mat er bekeerpje, want hij gaat te vlug hoor. Nee, dan had Freek Kramer Joert eens een keer een mindere dag op een titelstrijd. Hij had us vaak verrast en blij maken met fantastische sprongen. Maar Joert even net. Bart Helmold is zijn laatste optreden helaas, mensen. Want dit is het einde van de carrière van Bart Helmold. Hij woer hier nog één keer een onvoldaan op 22 meter. Maar Ja. slag het er net in om de finale te halen. En dat het shirt voor u afschiet van een fenomeen. Hè? Absoluut. En hier een mooier einde verzinnen. En dat hier die tweede sprong kies zitten. Ja, shit, dit is, ja, dit. Alle prijzen die er binnen had er hellen. Ja, Nog één ding die op zijn verlanglijstje. 22 meter. Nederlands kampioen senioren 2003, 2006, 2007, 2008, 2009, 2011, 2016. Zo'n keer en één keer bij de junioren in 2002. Fantastisch. Petje jou van de leercarrière van Bart Helmholt. Maar Joert hier een mooier einde verzinnen. En de hier zelf ik op rekenen. Ja. Hier, totaal mislukte sprong dus, maar die meeste ingreep. In de tweede sprong stonden stokjes te vieren. Nou, hopelijk niet nou alles crescendo. Ja, Nee, Fransma nee, die nee, helpt het nee, weer nee. het punt net. En dan is dat echt een grote verrassing, hè? Ja, Jongen, wat toch dat het FK een incident weer, maar Jacco de Groot, denk ik, ja, die gaan we pakken. Hij luidt dus vierde. Maar van hem jongetje 47, dat is natuurlijk, nou ja, in ieder geval genoeg voor finale, want dat is nogal wis. maar goed, hij had ook een doel, had er me eerst verteld. Ja, Hij komt hier hè, om 22 meter te springen. precies. En ik hij het jongen, geen naar Bronsma, geen Bart Helmholt. Die twee concurrenten is je kwijt. Die shirt die wordt net weer weer op. Dus luidt wij wel hier in vorm van deze legende. Jacco de Groot, die net heel lekker in de stok komt. Leger in. Maar toch heel vier. En dat Jongens, is bij de junioren. Terwijl dat sprong naast voor. Oh, Lucas van Eyck. Oh, wat doet Lucas van Eyck hier? Kennen dit wel eens de 12e afstand worden? Ja, Die zowel de senior als de junior. Lucas van Ja, Eyck. de Friesen hier waren getraind om net takkelijk te springen. Maar de Hollanders dat wel, hè? Lucas van Eyck had een PR van jongetje 88. Het baltje luidt op jongetje 84. Dat nieuwe PR van Rutger Haastra. Ja, daar is er oerheen, hè. Ai. Dat is hij oerhinnen. 20 meter 76 voor Jacco de Groot. Hij is in elk geval de nieuwe seniorenleider. En wat had Lucas van Eyck dan bij de junior? Jongetje 89. Oh. Jouwer centimeter verder Ja. als Rutger Haastra. Ja, En in één keer zit het hele NK op de kop. precies. De street is los. 1 centimeter beter dan zijn beste afstand eer. Nee, PR dus. En ja, Jongen. deze sprong ontglipt u even. Omdat we natuurlijk met Jacco de Groot bezig zijn. Maar sjuchus on, hoe mooi. Dan net eerst de gewoon op het top. Ja. Nee. Petje af voor deze Lucas van Eyck. En hier Overbeek. Zijn huid zit erachter. Ronald Overbeek. Vroeger ik een goeie lepper. Maar lang zo goed net als je zon. Dat moet bezeten. Geen Nederlandse titels. Dus een keer de finale op een NK, weet ik nog wel. Maar hadden die night hier maar van, hoor? Ja, precies.
Tegen Tjekau en hier is 5, 6. Hoe springt zijn jongen dan? Hij heeft nu als tweede is junior al 21 meter 28 springt. Vorige week is nu even nadenk van het Nederlands juniorenrecord. Sheriff. Hij had het te pakken. Hij had het te pakken. Daar giet Dit is een monsterachtige sprong. Dik onder 20 meter. En hij maakt het gewoon weer. En het is omdat er Sabri giet. Het is omdat er helemaal naar links te giet. Want als je dit Nederlands grote infantrie leidt tegen Biemenkoor, want Overbeek is superieur. Maar in de vierde zeggen we Wendy Helmens uittreden als Nederlands kampioen. Want zij mist de vrouwelijksfinale. Maar deze man, hij maakt het vol slijmwier. Het fenomeen uit Holland. Hij hier al het Nederlandse record hier. 20 meter 91. En daarmee komt hij al in de buurt en is hij overal de beste van de hele wedstrijd. Hij zet gewoon alle senioren op dit stuk te kijken. Hij zet ze gewoon te kijken. Ja, geweldig Reinier Overbeek. Het zal je kind maar wezen, jongens. Verschrikkelijk. Wat een jump, wat een sprong en nog hartstikke driek. Ja, daar zitten voorrondes erop. Voorrondes waarin Grutte kampioen ten ondergene werd favorieten het net oprijden. Maar werd ik een aantal mensen het nog geweldig doggen. Maar voorop rijden hier Overbeek maar zijn 20 meter 91. Hoe pakt het Aas nu in de finale? Ja, want wij kennen u opmeidje voor de finale, de climax van het seizoen. En één ding is wist, bij de Famkes zit Friesland snor, want daar zullen goud, zilver en brons verdienen worden. 3 Friese deelnemers. De volgorde die mag nog even bepaald worden. Maar dat dit een hele goede groep is, dit hier, dat is wel duidelijk, Hendrik Murphy. Ja, nee, zeker. Je kan wel heel rustig wezen. Dit hebben de Famkes gewoon fantastisch dingen. En dan moet ze maar uitvechten. Ja, zo voor Pietrix, die nog is die natuurlijk fantastisch wijzen naar de Friese titel. Wat zie je nog richting die vintjes zoals je zegt, Ken. Maar dat gaat in deze sprong net lukken. Nee. En ons Hanneke Wester, die gunnen we dik van harte. En dat hield natuurlijk ik van Inger Haastra. Daar gaat het net om. Het zou mooi wijzen als er nog wat bij die fitjes zoals je zegt komt. Hoewel het op zich al een hele aardige afstand is. Mark van der Horst gaat als nummer 3 bij de jongens van start. En kan die hier direct een onvol doen? Nee, dat kan er net. Hij is wel gevaarlijk driegend in de stok. Hij mag echt wat wegen vanzelfs, want die 1866 van Hidde van Dam, dat is de klapje afstand bij de jongens. Maar hij let het oer ons zijn laatste sprong. En dat brengt dus bij Arne Hulder, de tusspringer. En kan die nog een keer uit zijn slot zitten. Die zit wel mooi in een stokje, hè? Ja. Maar Geert, te veel uit koers. Ja, die hebt toch een hele aardige wedstrijd. Het is zeker voor weten. hem alweer denk ik dat hij überhaupt in de top 6 springt. Ja. Dat bevestigt dat hij er goed om die in had om zijn carrière weer op te pikken. Nee, en hij gaat heel veel uit koers. Hele snelle klimmer. Maar het smiet net genoeg op, ben ik bang voor hem. Nee, maar nog een sprong te gaan. Wat ook nu natuurlijk na deze finale worden de prijzen pas echt verdeeld. Dus volgt de kampioenschap niet. Mark van der Horst, die hebben er naar een natsprong. Arne Hulder, die afstand, daar wachten we even op. Ik zie ook jochentje 24 steen. Dus dat is maar 4 centimeter minder als Nies Krek. Ja, hij springt net onaardig. Alleen in deze finale gaat het alleen nog maar om de 4e sprong. En dan maakt het een dikke oorlogmeter verder. Ja, klopt. En het is voor hem, zou het ook een bekroning zijn op zijn seizoen. Als ik zie naar de Friese klassement. En dan zullen we weer een bosje Friese truien. Met Wisse Broekstra en Isbrand Galema. En bij de vrouwen staat Kleer Inger Haanstra. Ja, die had eigenlijk het hele seizoen die Friese trui omhand. Tot en met het FK is hem nou voor het eerst kwijt. Maar is in elk geval wist van een medaille op het NK. Dat is al heel mooi. Ja. Ja, ze zullen natuurlijk voor goud neer. Ja, en dat ben ik wel door de centimeter gezegd. Ze zit natuurlijk maar 5 centimeter achter de Hanneke Wester. Maar ja, zet dat was sprongen. En dat zou ik samen gebeuren kennen. Het is toch goed veel. Dit is mooi, hè? Zit er mooi in. Nou. Ik zei niet wat naar links. En dan is de vraag, hoeveel gaat ze naar links? Ik zie je wel net echt een blauw baltje liggen.
En Wisse Broekstra, ja, dat is toch de man die het nog wel met bij de jongens. Hij wordt richting de achtjes, zoals je zegt. Dat is een Eerste finale sprong van Wisse Broekstra. Ninja er heel goed. En dan maakt hij het. Ja, daar is hij. Jongens. Hij gaat naast het baltje. Dit is een heel dik Nederlands record van jongens. Dit is de eerste jongen in Friesland onder de 20 meter. Alles komt eruit bij Wisse Broekstra. En we zullen eerst even een Fred Dalema. Want die kent natuurlijk nog wat geks van, maar toch dat net. Nee, Wisse Broekstra, dat is de man die geschiedenis schreeuwt. Hij verleent in de Jerms bij Bart Helmhol. Jongen. Het gaat nou hut. Want op de eerste batte is 15 zien een nieuw persoonlijk record van Inger Haanstra en de leiding. Ja. Maar wat komt er op het boer bij Wisse Broekstra, jongens? Ja, bizar 4. Fries record op dit moment 1992. 20 meter 61. Een Nederlands juniorenrecord. Jongensrecord mag ik zeggen. En had je ook zezen kennen dat je de Grutte Reinier Overbeek oertreffen, dan kan je alleen nog maar constateren dat het super sprong weer. De felicitaties, maar joggers. Hij had hem in de macht. Ja. Hij is de baas. Hij maakt helemaal de baas. Wat een klimslijn. Nou, net eerst de hand op het top, jong. Hij kent nog verder. En nogmaals, wij een Brutsen tegen, hè? Ja. Deze knaap kan gewoon dik in de 20 meter springen. Absolute sporthistorie wat je schreeuwt. Wisse Broekstra, de eerste Friese jongen oer de 20,5 meter. 20 meter 61. Ja, fantastisch. En Bart Helmholt in een coachende rol, hè? Ja. Die het nou natuurlijk, het klinkt wat raar, maar die had er nou tijd voor. Nou ja, bij deze is het stokje dan oerdroegen, zetten we maar een beetje rekening. Ja, wat een heerlijk begin van de finale. Ja, net voor Hanneke Westert natuurlijk, want die toch maar 14,66 misschien wel van nou, dit ligt het goed aan de andere kant. HPR 14,99, ze springt de hele middag al 4. Die 15 zie je van Inger Haanstra. Ja, en dan denk je over misschien waarom wordt er net verder sprong. Nou, er is een Nederlands record. Ja. En als er een Nederlands record wordt, dan wordt alles even stil. Maar dat moet even officieel nijmetten worden. Er komt 12 centimeter bij dit record. Nou, dat is wel heel opmerkelijk. Ja. 20 meter 72 wordt het nieuwe Frieske, Nederlandse en schaansrecord van Wisse Broekstra. En dit vind ik wel heel opmerkelijk in het digitale tijdperk dat dit zo'n een aanwijking kent. Nee, dit moet de wedstrijdleiding uitlezen hier, want dit kennen ze centimeter, dit kennen ze 2 centimeter. Dus ervoor... Want dan hier, Reinier Overbeek, die is correct 21 meter. Ja, het weer hetzelfde batten. Ik ben maar die eerste. Valt je uit de vlak naast? Ja. Nou ja, zo simpel is het wel. Heel apart. Hanneke Westert. Want de wedstrijd gaat nou weer gewoon terug. En Hanneke neemt risico. En ook begint natuurlijk ook de twijfel onder het record van Sigrid Bokma. Ja. Die dat dan echt... Ja, niet dat voorgoed. Nou goed. Nou ja, in ieder geval, ze hebben in ieder geval net minder sprongen dan de afstand. Nee. Er komt 12 centimeter bij. Maar het bloed heel op pad. Jongen, wat is de wedstrijd hier op elkaar gezet. En die heren vandaan, die had het spul op een wijn zetten bij 8,66. Maar die denkt nou ik, jongens, dit binnen buitenaardse afstand. Die we 12 meter voorbij sprong. Ja. 12 meter. Het is net te veel meer. Onvoorstelbaar. Het is nooit Reinier Overbeek en Jacco de Groot. De eerste sprong van de middag, die 20 meter 61 van een jonge knaap uit Weensum, Wisse Broekstra. Jacco de Groot is maar krijgt verder als hem. Ja, dat scheelt niks. Maar ja, god, die sprong hem binnen het nooit. Theo Somma. Kent die nog wat te schutten in deze finale? Nee, net met deze sprong. Ik denk dat het voor hem al een verrassing is, überhaupt, dat er in de top 6 komt hier. Hè? Ja. Want dan sluit er zijn seizoen en misschien zijn carrière toch wat netjes af. Want hij zei inderdaad, toen het vorig is al lekker gewoon, ik wil er nog een seizoen bij. Maar dit weer net het seizoen, denk ik, werd erop gehoopt hier. Dus dan kent ik samenwijzen dat er zo aan de andere kant
hij is nog wel steeds een degelijke topklasser. Hij ken ik Sander en hier mooi misschien. Wel eens wat blessuregevoelig. Ja, en hij dacht dat Kemmels in mijn voordeel was. Het seizoen is wat korter. Wat minder wedstrijden, wat meer rustmoment. Maar het pakte van hem toch net zo uit wat hij hoopte hier. Nee. Goh. Ja, en dan hit hij Rutger Haanstra. Dan spring je een dik nijpersoonlijk record. Van Ja. 9,85 meter. Ja, en dan steer je te redden. En dan sta je te redden. Ja. Ja, dat je Maar al... wel bij de beste springer van Nederland natuurlijk in dezelfde groep. Dus ja. Ja. Nee, dan ben we eerlijk bij 20, 91. Dan moet Rutger Haanstra het laatste standje rennen. Dat giet er net springen. Maureen Poys, kent die nog wat? Het zit in deze finale. Het ziet er net raar uit, alleen het is correct te min. Ja, En dus blijft zij voorlopig de nummer 3 bij de vrouwen. In de groep met Fabienne Overbeek. Schiet tweede mee, 15:39. Maar zo eerst bij Rutger Haanstra. Want ja, die had al uitmuntend gepresteerd bij dat PR. Maar hij kan en nou net verbeteren. Snel eruit, snel omklaaien, want hij had dadelijk nog een finale sprong. Ja, Sietse Bokma. Ja, 20, 66. Dat is dit natuurlijk... nog altijd op. Ja, dat is ik wel te doen, hè, voor Sietse. Een PR van 20, 74. Ja. En hij heeft je zien hoeveel PR's er verbrijzelen worden. En dat is prachtig, want dat ken je op deze schitterende accommodatie. Dat alles optimaal is. Dus voor het eerst die in de meter Sietse, dat zou wat wezen. Nou, dit ziet er weer wel veelbelovend uit, hè? Grutte haal, met vrij rap. Huppakee, hè? Ook weer een mooie sprong, hè? Het is correct net onder het baltje ta en ik denk dat er zijn derde plekje wat verstevigt. Ja. Ja, ik ben benieuwd. Ik denk dat het verder is dan 2011. Maar minder 4 dan 2056. Ja, dit bent toch mooi. Hij moest een beetje te rap op het einde. Ja. Toch wel een lekkere missie. Goed ontwerpen. Vanuit alle posities binnen de opnames. Grutte klim halen. Je hebt even tijd nodig om die uitsprong helemaal optimaal te maken. Dat is er horizontaal uitvleende kerst. Maar goed, straks de polstok naar Jussis verder, denk ik. En dan maar met dat bedarret. 20-32. En dat betekent op dit start het brons voor Sietse Bokma. Ja, Fabienne Overbeek. Maar die 15:39 toch naar een keurig tweede plak voorlopig. Ja, die maak ik toch alle grenzen heen om hier het eerste plak over te nemen van Sigrid Bokma. Het is familiewijze van Reinier Overbeek, maar is het een zus of zusje? Ja. Nou, goeie Philipp game, dat moet duidelijk wezen. Is zij in staat om richting de Santje 08 te komen? Nee. Op dit moment net. Nee. En dus het Sigrid Bokma vrij makkelijk deze eerste ronde doorleeft. En maar zij zelf bezietje om daar nog wat bij te leren. Wij sjuggen hier naar Lucas van Eyck. Die natuurlijk fantastisch werk leveren. Maar het nieuwe PR van Joggetje 89. 28 meter. En sjug. Daar moest in, hè? Maar dat lukt helaas net, Lucas. Zie het in de buurt. Ja, ondanks zijn prachtige afstand van Joggetje 89. Dan heeft onze Reinier Overbeek die een meter verder springt. Een meter. En 2 centimeter, ja. Dan ben je superieur. Ja, wat kan Rian Baas, de regerend Nederlands kampioen. Rian Baas, ja. 20, 56 om 20, 66. Het verschil is maar 20 centimeter. Verleden hier werd het er 21, dat weer toen genoeg, maar dat helpt er in deze sprong net. Nee. Hij klapte naar onder. En hij bewaart het echt voor de absolute laatste ronde. Dus daar ben we dan net klaar. Ik heb even de afstand van Sietse Bokma mist in. Dat die 20-32. Ja, dat is inderdaad precies het tussen. Wel een beetje verbeteren. Ja, tweede positie bloedt hij. Het is echt zijn beste sprong van het hele seizoen, dus Daar heb ik hier niks om.
keurig titelstrijd van Sietse Bokma. Maar verder als brons brengt het hem voorlopig nog net. Ja, Sigrid Bokma die mij deze ronde bij de vrouwen afsluiten met haar eerste finale sprong. Goh, wat zul die daar maar een lekker gevoel stingen. Ja, dat kan ik missen. Je weet eigenlijk al min of meer van dit Kimmy heeft net meer hoe ging het. Maar shit, dat gaat ze weg. En waar zit er een protte 3 in? Wat is die in vorm, Cees? Het gaat nou wat uit koers. Ja. Maar Mike Loos op het eerste plak. Met dat prachtige persoonlijke record van Santje 08, Sigrid Bokma. Ja, wat dat is het wel een wedstrijd. Hè? En Burgum kan weer omzien op een fantastisch NK. Want nou al bij de vrouwen winnen nooit zo 4 sprongen. Nee. Bij de junioren winnen nooit zo 4 sprongen. En bij de jongens winnen nooit zo 4 sprongen. Dus dat zou wel wat. Als NK-record. Juist, als NK-record, ja. Klopt. Ja, en weer een Nederlandse record, hè? Van Wisse Broekstra. Ja, het is bizar. En ik zeg hier Overbeek dat ik nog dwaai heb. Die 21, 28 als zus met 20 hier in 90. Hoe griezelijke briek het hij nog doen. Die jongen is echt in staat om, als het ware de Nederlander ooit, van de Hollander ooit onder de 12 meter te hebben. Dat ben ik van het jongen. En hij is nog maar 12 jaar junior. Ja. Hij nog 2 jaar in de junioren blijven. Ja. Eén keer in een saffele tijd, hij is een keer een sportfenomeen. We konden natuurlijk Aart de Wit, die op zijn 40ste nog Nederlands kampioen werd koer. Ja. Een fenomeen, nou deze jongen had alles in hem om een waardig opvolger te willen. Ik zou hartstikke de kerst mijn shirtje aanlopen van Superman, want dat is het. Ja. Dit is net normaal. Fenomenaal. Wat deze knaap doet. En ik constant, hè, al bij de jongens, Treije Nederlands kampioen. Vorig jaar als eerste is ik ben Nederlands kampioen bij de junioren. En Joert stiet er ik wel. En wat een opbouw, hè? Fantastisch. 18 jongetje. Sure. Had er hem nou worden? Weer heel heeg, weer heel driegend. Ja. Dikke 20 meter denk ik weer. Ja, dat is prachtig. Ja, die is hot. En die had nog een sprong. En dat brengt dus bij de laatste man van de eerste ronde finale, namelijk Jacco de Groot. En die is hier echt mee een missie. Ja, die won natuurlijk verder springen dan de junior. Dat mag logisch wezen. En daar zit er dichtbij, maar hij helpt het krijgt net. Nee. Bloed apart dat er in alle categorieën hoe griezelig goed leeft wordt. De famkes, de vrouwen, de junioren en de jongens. En de senioren net in die wedstrijd net echt loskomen. Tot op heden. En met een letter net. Het kan nog in de laatste finale ronde. Maar het bloed wel heel apart. En dat betekent dat alle finalisten nog één sprong te goede hebben. Nog één kans op het goud hier op de Nederlandse kampioenschap in Burgum. De plakjes binnen nog net helemaal verdeeld. Inger Haanstra is bij de famkes de leadster. Leeft in de finale 15 zien een nieuw persoonlijk record. Maar ze weet dat Pieter Westra nog mee en Hanneke Westert. Age Hulder voorzien laatste sprong van het seizoen. Zil actie PR onvallen wollen, dat staat op 2041. Ja, en dan komt ik in de buurt van de 2076. Dus dat bedoel ik, er is nog wel wat mogelijk. Ja. Daar is nog net beslikken, nog geen 21 meters binnen senioren. En dan leidt in principe alles nog hier. Dat bedoel ik, Age Isbrand Tevens of Sietse. Ja, ze kennen het al of jou. Dat moet wel mooi zitten, maar waarom net? We zijn er nog net. Pietrix, die wil natuurlijk hier graag in eigen huis. De buit binnen, Helly. Gaan we op het nipperke in de finale en kan ze daar nog wat uithalen? Nee, daar blijft het bij. Pietrix Westra, die weet dat zij dit NK afsluit met een keurige bronzen medaille. Eindigt op 14:49. En dat is natuurlijk voor Pietrix nooit win van de Friese titel en een win van het klassement. Ja, kan ik wel zeggen, een heel slagger seizoen. Topseizoen. Topseizoen. En ze is nog hartstikke jong, dus dat kan alle kanten nog uit. Ja. Talent uit Burgum. Age Hulder, ze krijgt wel schitterend in de stok, hè? Een hoort talent uit Burgum. Alleen nog al wat rieper. Ja. Ja, en als die de kroon op zijn seizoen zetten wil, hij sjocht even naast hem. Communicatie, welke kans gaat eerst? Age Hulder gaat eerst.
Laatste finale sprong van Aangehulder. Kan hij nog een gooi aan in de klassement? Ja. Dit ziet er heel goed uit. Hoor hem erin, hoor hem in de topje. En Sjurrezoon. Net goed baltje, maar wel over de 20 meter. Ja. En dat had er heel lang naar midden in. Dus. Maar hij baalt ervan, want hij hier verder wilt. Ik heb bloed voor hem, Aangehulder. Hij zei, Jimmy, ik kom op het podium. Oké, nou, Van een week. 20-32 op dit uit de tweede positie. Zo kennen. Mark van der Horst. Ik zie de laatste kans. En die Nee, dat wordt natuurlijk alles of niks. genoegen nemen met brons hier bij de jongens. De klassementswinner van Holland pakt hier in de categorie jongens het brons. 20 meter 40 ja. is 1 centimeter onder zijn PR. Maar wel 4 uit de beste sprong van zijn seizoen. En Ja. wat zit er dichtbij. Ja, Maar knap je, 2 hier boetenspulstingen, dit hier weer begonnen. Via de tweede klas, naar de topklas. Op het laatste moment plaats voor het NK. En hier gewoon in de finale zijn beste seizoenprestatie. Hij had het eigenlijk heel goed in. het scheelt maar een squamatie. Inger Haastra dan. Die tot de leerling met 15 10. En die nou even in de wachtkamer wordt. Want het wordt Inger Haastra of Hanneke Westert dit jaar de Nederlandse titel opeist. Maar goed, Ja. wie het van tevoren zijn, die Aangehulder wordt. Xavier is dan net, maar hij stiet nog treden op het NK. Dat Ja. niet, maar ik zie me gewoon van, nou, dat weten we net. Hij had het niet beloofd. Isbrand Galema, shit, dat zou toch ik wat wezen. Dat die straks hebben die senioren. Steert nog boeten het podium, steert zelfs 6e nou. Ja, En kwam dit hier voor het eerst in zijn leven oer de 21,5 meter. ja, dat zou de wedstrijd toch wel geloof aan. Dat we in ieder geval 21 meter sprong kregen. En dit is Brand Galema dan wat van. Maar dat Er prachtige binnen nog PR. steeds maar 4 mensen in de hele wereld die ooit oer de 21,5 meter west binnen. Ja, dat bloed ik uniek. En daar is Isbrand nou één van. En als er dat joer doet, staat er op kap. Ja, het is wel het moment om het nog eens een keer te doen. De absolute climax van dit NK. Daar zitten we middenin. Wat kan Isbrand Galema? Kan hij nou 1 keer vlammen? Kan hij nou 1 keer die slag weer op krijgen? En die is sprong erin. Hij gaat erin. Hij flikt het. In zijn laatste finale sprong. Hij zet alles op scherp. Hij flikt Ik het. krijg een flashback, want die is zijn broer onder de twijfel hier net. Ja, 20 meter 41 toen. Dat wie toen genomen. 21 41. Ongeluk. Dit is zo Wat? En geweldig. daar is zijn broer onder en hij flikt het, je. Lekker broeders. Jongens, jongens, jongens. Dit is toch wel lekker, hè? Een ontlading. Nou, De mat. 21 21 meter, jongen. De eerste 21 meter. En dit is Wisse Broekstra. Wisse Broekstra. Kan hij nog een keer zijn kijk Nou, kwam? Wisse nou. Broekstra. Nou, die had Sabisa het toernooi voor zijn leven. Hij begon dit seizoen. Ja, wil ze even naar Isbrand joggen. Want die zet alles hier over de kapje, hè? ja, 21-0 Jochen natuurlijk. Rian Baas, Jacco de Groot. Dat is een man die het denk ik makkelijk kennen. Ziet zijn bok maar waarom net. Maar hij zet het wel op scherp inderdaad. En nog heeft hij hem in de pocket, jongen. En dan best wel een heel lang. Hanneke Westert of Inger Haastra. De Wie pakt de beslissing bij Nederlandse de titel? Funkers. Wat Sure. gebeurt hier? Bij Hanneke Westert neemt zich in het koers. Ja, En dan is de eerste Nederlandse kampioen bekend. Inger Haastra in stil, want zij wordt hier Nederlands kampioen bij een nieuw persoonlijk record van 15 meter en 10 centimeter. Hanneke Westert pakt heel mooi het zilver en het brons is voor Pieter X. Westra. Dat zijn 3 Friese medailles. ja, heerlijk. Knap je, hè? En stel dat deze droom van mij nog even trok is, jongens. Dan zullen we bij de senioren, als we daar ik een titel pakken, wordt het fjouwer voor Friesland. Want dat is echt heel lang geleden. Tevens Hopma. Voor zijn laatste finale sprong. Tevens Hopma. Kan hij direct nog 21 meter uit persen? Nee. Die sluit hier de finale af. Hij eindigt op het 4e plak. 6e plak, moet ik zeggen.
Jongen, dit is de man van het medje niet in. Ja. Ik ga er ook maar eens lekker van genieten, Zuider. Ik heb me net te druk maken, ik ben helemaal relaxed. Zo sprongen er in mensen. Ja. Sint-Pierre. En dat moet je wel kennen, hè? Want je kan wel relaxed wezen wollen, maar als je de spanning vielen van zijn grote wedstrijd. Het is die mindset, dat je die Ja. invloed kennen. Wat oren door ga je toch geen invloed op. Het zou wel echt een hele mooie kroon op zijn seizoen wezen. Stosa. Toppen iedereen uitstijgt hier in Friesland, want dat weer het weer. Isbrand Galema show dit hier. Ja. Maar geen Friese titel. Dik klassementsrecord. Iemand 11 wedstrijden, dat wil bijzonder. Maar als hij nou een Nederlandse titel bijpakken kerst, fantastisch. Ja, Hidde van Dam had lang onkopsteen bij de jongens. Had een prima wedstrijdsprong, maar neemt hier genoegen op dit NK met een mooie zilveren medaille. Dat betekent dat Wisse Broekstra voor het eerst Nederlands kampioen is bij de jongens. En hoe? Hij begon dit seizoen met 18-14. Sint-Pierre, dat waren in Boetenpost 19-92. En nu 20-22. Het ben ik in centimeters en in meters bij de climax hier in Burgum. Hij schreeuwt hier een absolute sporthistorie. Ja, en dan deze categorie. Ja, dat ligt toch ik heel goed voor Friesland, meesken. Maureen Poys. Maureen Poys, kan die er nog wat besprokkelen? Maakt het wel een mooie sprong. Oei. Misschien wel haar beste sprong van de middag. Ik denk net dat het verder dan 15-39 is. Dat is hoe ze een plakje opschouwen. Safir is het inderdaad net. Zijn bloedzijt redden. Nou, voor de Liepster niet. Waarom komt, na ik een periode net weer te hebben, is dat toch een heel mooi resultaat dat je een treden van Nederland binnen. Ja, keurig. Sietse Bokma, clubgenoot van Isbrand Galema. De Liepers van afdeling het Heidenskip. Ja, stiert nou gewoon met zijn beste seizoenprestatie op het 5e plak. Ja. Maar hij had nog een sprong. Ja, en ik won niks zeggen, maar afdeling het Heidenskip stiet er wel heel creërs op trouwens. Ja. Ook Inger Haastra en Sigrid Bokma ben ik Heidenskipsters. Nou, ken het nog één keer van Sietse Bokma? Nee, daar blijft het bij. Toch denk ik dat hij tevreden met zijn kind als finalist met zijn beste sprong van het seizoen in de finale hier op het NK. Hij sluit dit NK al als nummer 5. Ja, en nu wordt het toch heel spannend. Rian Baas op Jacco de Groot. Ja, ze kennen aan de bak. Ja. Hier zeggen we Rutger Haastra. Hij is die treden met jongetje 84. Dat luidt net 4 verwijderd van het zilver. Jongetje 89. Maar hij maakt wel weer een IPR springen. Ja. Mocht hij nog stijgen willen. Hij zei voor de wedstrijd, het zo machtig was dat alles mooi zit. Dat ik voor het eerst in mijn leven door de 20 meter ging. Nou, Het is net onmogelijk. zeker net. Maar dan moet wel alles mooi zitten. En anders kan ik sowieso tevreden wezen. En dat moet er wezen. Hij pakt hier heel netjes een bronzen medaille op het NK binnen junior met een nijpersoonlijk record van 19,85 meter. En dan Fabienne Overbeek. Ja, is al wis van het zilver. Bij de vrouwen. En die maakt 4 boven haarzelf uitstijgen om Sigrid Bokma van haar goud aan te houden. Fabienne Overbeek. Kan die nog een keer roddelen? Nou, dat wordt hem netje. Dat wordt een hele keurige zilveren medaille. En dat is een schitterende gouden medaille. Mij een ere randje eromheen van Sigrid Bokma. Ja, fantastisch. Centimeter en 8 centimeter daarmee. De tweede vrouw op deze wereld die dat ooit van me kreeg. En dat op het NK. Nou, beter pieken kent net. Nee, de droomsprong. Dat moet duidelijk wezen. Alles ziet mooi, alles klopte. Heerlijk. De polstak op het middelste bad is die verder voor Rian Baas, de regerend Nederlands kampioen. Nog altijd, maar misschien nog maar een minuut als 5. Heel goed zien. Maar van hetzelfde ken ik hij, hoe die 21-0 jochen. Want je nou dat PR, 21-28. Maar Ja. ik hij weet 21 meter, dat is het serieuze werk. Dan moet er echt wat gebeuren, dan moet alles mooi zitten. Dat brood goed gaan, hè? Maar goed, hij kent het. De kunst is om het nou te doen.
Baas in Friesland. Zo'n filmpje hier gelanceerd. Oké. En ik Nou. sloeg hem toch een serieuze poging doen. Sorry. Het zult toch net? Het zult toch net? Het spant erop. Het zult centimeter worden. Oh, Schuddeman van Galema. Schudde Baas. Dit gaat om millimeters. Dit gaat om millimeters, jongens. Hoe spannend wordt het, meisje? Dit is net al, jongen. Oh. Oh. Acronius zit erbij. Dat is de Burmanloop van Isbrand Galema. Ik weet net dat scheelt. Nou ja, die had het. Ja, dan zullen we ondertussen kijk nog even Lucas van Eyck. Oh, dat is een vreemde dribbel. Maar dat Lucas van Eyck, Zo. die had je echt nog een formidabele sprong, jongen. Dat doe ik wel eens richting de 20 meter weer. Ja. En dit is de Nederlandse kampioen bij de vrouwen. Sigrid Bokma wint in Burger bij een prachtig PR van centimeter en 8 centimeter. Wat komt er op de borden? 21 meter 10. Oh, 21 meter 10. Het is net te flitsen. 1 centimeter verder als Isbrand Galema. Oeh, dit doet zeer. Dit doet zeer. Oh. We gunnen het iedereen, maar Isbrand Galema het meest op dit moment. En ai, 1 centimeter, jongens. Ja. Maar hij is er nog net vanzelf, want er komt nog in. Ja, absoluut. Maar wat gebeurt er daar bij de jongens, bij de junioren? Bij Lucas van Eyck. Zo. Nou, hij neemt het toch sportief in gelaat. Ja, wat moest wel. Ik bedoel, toch heeft gepresteerd. Toch heeft 21-0 gesprongen. Dat is gewoon fantastisch. En dan komt er zo'n deksel, zijn Ria Baas. En die springt 1 centimeter verder. Ze moesten het verbieden, maar het gebeurt. Ja, in dit geweld viert, en we hadden dat Lucas van Eyck niet krijgt echt een dik naar persoonlijke record bij de junioren. Want die passeert de 20 meter grens echt zo 20 over. Wat een NK, Frederik. Wat een NK. Als dit En jullie dat op een heb je rijtje even zegt. hè? Jongen. Ai. En nou, Jacco de Groot. Nou, we hebben de finale kregen, werd we op hoop. Ja. Dat is duidelijk. Want deze man had echt een missie, echt een droom. Echt een heel groot doel. Ja. Hij wil in deze provincie echt een keer over de 22 meter. En als het ergens kan, is het hier in Burgum. Jacco de Groot van de laatste finale sprong. Kan hij nog 1 keer alles verbrengen. En hij komt wel heel erg in de stok, maar hij is te scheef. En dat betekent dat Rian Baas heel verrassend zijn Nederlandse titel prolongeert. Bij 20 meter zie je 1 centimeter voor Isbrand Galema. Ja. Maar roem voor Jacco de Groot. En dan gaan we alle sprongen aan op 1 ei. Want het fenomeen Reinier Overbeek. Kan hij dan echt nog eens een keer uit de slof zitten en dat juniorenrecord scherper zetten? Ja, of toch nog de... Hoe zou je dat? Ja, de eerste sprong van de Nijmaatje. Waarom net? Ja. Reinier Overbeek bij de afsluiting. Nee. Dat werd het net. Maar hij volgt de Nederlandse kampioen bij een fantastische sprong van 20 meter 91. De titel bij de junioren is voor Holland. De titel bij de senioren is voor Holland. Maar Friesland had hem geweldig zien laten. Ja, absoluut. Goud bij de famkes, goud bij de jongens en goud bij de vrouwen bij fantastische afstand. Ja. En dan had hij toch een fabelachtig mooi NK-west met drama, Ja, maar zit er al ook in. met euforie en met onvoorstelbare lidse verschiltjes. Ja, dat is wat topsport zo mooi maakt. Dat ken ik bonken hut wezen, maar ja, het maakt het wel prachtig. En wat hebben we schitterende kampioenen uiteindelijk. 3 uit Friesland, dus is het al 2 uit Holland. Maar het hier is heel mooi geweest. Isbrand Galema toch. Wij zien even naar het klassement. Wisse Broekstra met het Nederlandse record van 20 meter 72.
Tweede wordt er Hidde van Dam, 1866. En derde Mark van der Horst, centimeter 55. Ja, Wisse. Het FK weer prachtig, maar dit treft alles, denk ik, of net? Ja, dit is fantastisch natuurlijk. 2022. Nou, dit is fantastisch natuurlijk. Ja, ik voelde me wel goed van de moment toen Ganini op die. Ik dacht, nou, je goed me wel eens worden. Ja, toen staan voorronde springen, denk ik, nou, we moeten in de finale komen. En toen heb ik even een rondje rond, langs het wetten hier. En je tot rust komen en toen dacht ik, nou, ik ben er wel klaar voor. En toen kwam het eruit gelukkig. Reinier Overbeek is een fenomeen, wint Joert bij de junioren. Maar hij heeft het Nederlands record. Daar je sto heen. Net Leeuw. Net de Leeuwen. Ja, ik weet het niet. Ja, ik ben wel fantastisch toch? Wel apart, hè? Eerst wordt er 20 meter 61 meter en dan gaat het naar 9 meter naar halve centimeter verder, naar 2022. Heeft u net een idee, hoe ken je dit nou? Nee, maar daar ben ik niet mee bezig. Maar 2061 week hartstikke blij geweest. En nou 2022, nou, ik fantastisch. Maakt mij wel niks meer uit. De beste ambitieuze jongen. Hier is wie het spannend. Dacht van, maat het er uitkomen of koers die ontspanning fine, op het tijd fine? Ja, nou ja, ik vond in de voorrondes vond ik het wel spannend. Dat zie ik wel, het resultaat. En dan zie je die finale. Ik zei, ik heb een rondje doen, weer lekker de rust. Ik dacht, nou, dan heb ik er weer veel gas zin in. Dus toen dacht ik, wel, er zit al wat in. Du wist nou hoe het viel, du wist nou hoe het mat. Op naar meer, hè? Ja, zeker. Ja, fantastisch. Jongen, veel plezier ermee en maak je er een mooi feestje van. Ja, dankjewel. Hoi. Ja, een fenomeen Wisse Broekstra. Maar dan bij de vrouwen, daar gaat het echt Spaans. Want daar zien we de ultieme sprong van Sigrid Bokma. Voor het eerst oer de centimeter. Santje 08. Zij wint hier het goud voor Fabienne Overbeek met 15,39 en voor Marijn Poys. Maar Sigrid Bokma jet bij de absolute top der damesleppers met een centimeter notering. Zij staat bij Gerrit de Boer. Ja. Sigrid Bokma, hoe kan je een seizoen mooier afsluiten als mijn zo'n hele wijze sprong? Centimeter 8. Een droomsprong. Dit is gewoon hoe je het bedenken, dat wie deze sprong echt ongelooflijk. Ja, ik wist wel dat het ergens wel iets ziet, maar het kwam er dit seizoen maar net uit. Ik heb zo lekker sprongen dit seizoen, maar steeds weer een heel klauwen. En nou, het ging zo makkelijk. En ja, echt, ik kan het haast nog net lopen. Het wie ik heel apart omdat de zin hartstikke stilstand en komt er, giet het roer en de gangen de roer. Ja, dat maakte ik field hij in die stok. Hoe vielde dat? Ja, ik zag vaak de fout maken dat ik of de net kon klimmen of stoppen maar klimmen. Of dat ik hem dan weer achteruit loopte. En nou, ik ging heel voorzichtig omheen en ik zie omheen en ik zie die stok gewoon echt de rug boven me. Ik dacht, hij bent net achterover gaan. En toen viel ik hem ook in en toen nog één goud 12 slagen en toen kwam ik uitklom. En die sprong daarvoor sprong nog maar een keer en ik dacht, nou, het tapje er maar op, want het ging wel goed. Ja, en nou ben ik super blij dat ik dat tapje erop zette, want anders ik dat je net wist. De derde oorstaan ooit in Nederland, hè? Had je dat wel in de gaten? Nee, Nee, dat zie ik echt, dat zie ik net terug. Nee, inderdaad. Alleen maar een dimpje mee verder, inderdaad. Maar het redt het wel net op, dan haast die zandje mee. Denk dan ik van, nou, dit mat, je het slagje, dit wordt mijn dij. Ja, toen finale hier Maureen en Fabienne bouwden een kwattere stok. Dus ik wist wel dat het voor hun heel moeilijk ging worden om er nog heen. Ja, en toen heb ik eigenlijk alleen maar genoten. En daarna woed ik net terug meer, maar ik heb echt topwedstrijd. Ja, nou, deze titel is nou in de pocket. Dat maakt moed aan van, er is nog wel een mooi schofje terug, hoop ik. Ja, dat ben ik wel van plan. Ja, het gaat zo lekker nou. Dit moet ik nog wel even terugzetten. Van harte gefeliciteerd. Ja, bedankt. Een Grutske kampioene. En wat de jeugd had, die had de toekomst. Nou, dat wat weer maken er onze Frieske famkes. 1, 2 en 3. Wat maken die er een geweldige wedstrijd van mij. Als nummer 1, Inger Haanstra, een persoonlijk record. 15 meter 10. Hanneke Wester, keurig 14,66. En Pietrix Westra, de Frieske kampioene, hier te redden. Maar Inger Haanstra, die hier de dij van haar carrière. Ja, Inger, de commentator zei dat hier is de dij van die carrière. Vierst dat zelf, ik zag 15 meter 10, persoonlijk record en een titel. Wie dit die bijzondere dij? Ja, ik vond het helemaal fantastisch zover en op zo'n dag. Dat is helemaal mooi. Ja. Wisten ze dat het kon? Wisten ze dat het mogelijk weer? Nou, ik had die van tevoren wel getraind en het ging ook goed. Dus ik wist wel dat het kon vandaag. Maar hier is wel het idee, 15 meter 10, dat is ik een kampioensprong waard.
Ja, op zich wel. Dat, ja. En hoe nou verder? Want je hebt nog een hele lange carrière voor die. Ja, gewoon nog lekker springen en dan zien we wel hoe het komt. Ja, want daar zit ze even die rare west bij die waaihel, hè? Want wat zijn die ambities? Waar wordt heen uiteindelijk? Deze titel is al in de pocket. Nou ja, ik zou een Nederlands record wel leuk vinden later. 18 meter nieuwtje. Ja, dat is wel een heel eind, maar ik heb nog wel lang te gaan. Dus. Zo is dat. Heel veel succes en nog maar deze dag van harte. Dankjewel. Kijk, een prachtige kampioenen. Maar er zijn meer categorieën. En de junioren die maken er een geweldige wedstrijd van. Maar als superlatief Reinier Overbeek, 20 meter 91. Lucas van Eyck voor het eerst door de 20 meter, 20 Alve. En Rutger Haanstra, ik met een keurig persoonlijk record, 85. Maar ja, er is maar één baas. En dat is Nederlands recordhouder Reinier Overbeek. Reinier Overbeek, ja, we gaan er al een beetje vanuit langzamerhand. Als Reinier op de schans staat, dan kan de rest wel thuis blijven. Is dat bij jou ook een beetje in het hoofd zo? Nou, dat was eigenlijk niet het geval voor vandaag. We beginnen natuurlijk elke wedstrijd natuurlijk op 0 eigenlijk. En vandaag zag je net dat Rutger natuurlijk super ver sprong. Nou, toen kwam Lucas nog even overheen. En toen stond ik eigenlijk nog als derde. Toen moest het nog even beuren. Dus toen hebben we gelijk scherp gezet. Ja. Zeg, we zetten gelijk 20,5 neer en dan kijken we weer verder. En dat was ook wel hard nodig. Het zetten we even 20,5 neer, kijken we wat verder. Zo berekenend ben jij? Ja, zeker weten. Want je moet natuurlijk een beetje de wedstrijd een beetje klaarspringen. En dan kunnen we verder kijken. Is het lekker, de spanning van de wedstrijd, dat je er echt tegenaan moet om die wedstrijd te winnen? Nou, je ziet het, ik spring nou steeds, weet je wel, steeds weer voorbij. Of net er tegenaan. En daar spring ik wel veel beter door. Ja. Er moet bij jou ook in het hoofd zitten. Die 22 meter 21 van Jaco in de toekomst, die wordt uiteindelijk van jou, toch? Dat hoop ik wel, ja. We gaan er zeker van de winter hard voor trainen. En dan gaan we kijken naar de 22 meter. Ja. Wanneer heb je dat op de training bijvoorbeeld al wel eens gedaan? Wanneer hoop je dat te kunnen doen? Nou, hij moet een beetje vallen, net als vandaag. Vandaag zou hij mooi kunnen vallen, weet je wel. Als de druk er is en iedereen springt goed, dan ga je zelf ook veel verder springen. Het ziet er soms zo makkelijk uit. Is het dat ook? Nee, eigenlijk helemaal niet. En het moet allemaal kloppen. En ja, dat is altijd wel weer bijzonder dat het allemaal lukt. Wij rekenen erop dat je hier nog jaren meedoet. En dat we je ook nog meerdere keren op het hoogste treden kunnen zien. Want ja, je bent toch echt wel een van de talenten van deze sport, denk ik. Dat hoop ik ook. En we gaan zeker nog een paar jaar door. Dankjewel. Ja, alsjeblieft. Prachtige kampioen bij de junioren Reinier Overbeek. En dan blijft er nog één categorie oer. En dat zijn de senioren. En daar is het toch wel heel knapje van Rian Baas, de regerend kampioen van Vlinier. Toen weer een grote verrassing, nou misschien iets minder, maar hij is de enige die de titel prolongeert als senior. 21 zien voor Isbrand Galema, 1 lullig centimeter, een hele duur nieuwe twaalf voor Jacco de Groot. En voor Agehulde dit jaar keurig afsluit met 2040. Sietse Bokma werd vijfde met 2032. En Theo Hopma sluit de regen met 2001. Maar Rian Baas, ja, hij is dus toch baas in Friesland. Rian Baas, wat dacht ik, bewaar het maar voor het laatst. Ja, ik zat nog echt in de opbouw van de wedstrijd eigenlijk. Want ik begon met de 19 en toen de 20. En ja, de volgende stap was wel een 21. En ja, ik ging een keer nat. Ik ging een keer met mijn neus tegen de stok aan bij de vierde sprong. En toen de vijfde sprong was mijn focus perfect. En toen, ja, toen was het ook een supersprong. Dat was 21 meter. Het allerhoogste niveau werd vandaag niet gehaald bij de senioren. Maar dat werd natuurlijk helemaal gecompenseerd door de spanning. Want vlak voor jou springt Isbrand 21 meter 9. Wat gaat er dan door je hoofd? Nou, ik baalde wel heel erg, want ik stond alleen met Jaco in de finale. En ik wilde toch eigenlijk wel heel graag dat er een Hollander zou winnen. En nou ja, toen ging Isbrand eroverheen. Een super mooie sprong natuurlijk. En toen wist ik wel van, nou, dit gaat wel heel moeilijk worden ook voor ons om die nog voorbij te gaan. Dus we moesten echt een supersprong maken. En ja, ik ben blij dat het gelukt is, dat ik bovenin kon komen en dat het genoeg was. Hij staat ernaast, Isbrand. Een centimeter erachter sta ik nu. Ja. Isbrand, dan mag ik toch daar van, ik ham, hij is in de pakken, 21 meter jongen, maar goed genoeg wezen. Nou, dat weet ik niet, maar ik dacht wel van, nou, ik heb dat ding del zetten waar ik hem hebben hoor. Ik heb mijn sprong al leveren. En wie er nou nog goed komt, ja, dat is een god. Dus je stiet er. Zo shut hij eruit. Maar ja, het moment viert op het moment dat het koeien. En ik heb een geweldige daaihand. Ik ben helemaal opgeleefd uit die laatste misère-achtige weekend. En ja, dit is wat ik oud heb.
En het 2 centimeter te min. Nou, leuk wensen. Ja, doe je zeker net mijn rotgevoel naar huis. Nee, helemaal niet. Isbrand, hartstikke bedankt. Rian, je prologeert je titel. Dat is ook bijzonder. Ja, dat komt inderdaad niet zo heel vaak voor. En, ik had het ook niet echt verwacht, maar ja, het is alsnog gelukt. En met de juiste focus bereik je het goed op het juiste moment. Bij titels kun je Jacco af en toe de baas. Nu die 22,21 meter nog. Lukt dat ooit nog een keer? Dat denk ik wel, ja. Ik was er al dichtbij en dat is wel de volgende stap. Dus dat laten we hopen voor volgend jaar. Eerst hiervan genieten. Hartstikke bedankt. En een hele fijne avond, fijn weekend om het te vieren. Dankjewel, het gaat helemaal goed komen. Burgemeester Jeroen Gebben met de kransen uitdelen om de 5 Nederlandse kampioen. Inger Haanstra, Sigrid Bokma, Rian Baas, Wisse Broekstra en Reinier Overbeek. Dus Frits Bloemendiek natuurlijk voor Rian Baas. Geef ze een applaus, de kampioenen. Juist. De kampioen van 2020 op een Rieger. Dan gaan we nu verder. Ja, en zo komt er een eind aan een prachtig kampioenschap. We hebben een Nederlands record, schansrecords, kampioenschapsrecords en prachtige wedstrijdspanning. Ik denk wat dat betreft dat we ons net verveeld hadden deze middag. Hendrik Murk-Haanstra, ik denk dat we dat wel stellen, maar dit weer een heel mooi kampioenschap. Ja, dat is absoluut weer. Dit weer alles erop en eraan. Het weer een historische momenten. Nederlandse records. Er zit ook een stukje dramatiek in. En Bart Helm had hier een beter afscheid verzinnen. Naar het brons maar mist de finale. We denken even dat we de Nederlandse kampioen erbij hebben. Die wordt op 1 centimeter nog verslaan. Maar alles bij elkaar. Schitterende sport. Fantastische missie. En wat een hoop mooie vierde sprongen. Want ik nog een berg persoonlijke records. Hè? Van Lieppes die al PS tegen hè. Op een hoog niveau. Dus nee, fantastische sport. Ja, het ging ik naar een climax. Hè? De wedstrijd, er kwam iedere keer meer spanning in eigenlijk. Klopt, dus is echt dat ze het beste uit elkaar halen. Hè? Ik geloof dat Rian Baas die springt net 21-10 als er eerst net 21-0 gesprongen wordt. Dat is heel... Maar dan doet er het wel en daar moest ik weer Petje jou van nemen. En dat, ja, wat verder Wisse Broekstra die in heeft, dat is fantastisch. Nou ja, Reinier Overbeek, bizar. Bij de Famkes een hele mooie afstand om kampioen te worden, 15 meter stien van Inger. Dus ja, het is gewoon een fantastisch NK, qua organisatie in coronatijd. Super. Hendrik Murk, tegentank, ja, een fantastisch kampioenschap. De laatste wedstrijd van het seizoen. Ik denk dat we net mooi afsluiten kennen. Ik hoop je dat Joke Noorten wij in ieder geval wel. En we hopen tak om hier vanzelf dat je je tastel weer inschakelen. Of we weer met de grote kampioenschappen komen. Bijvoorbeeld het Fries kampioenschap. Want dan. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Friesland Lease.